Hoi, deel 2 van de blusjes. Ik heb hier al wat dingen liggen. En ik heb hier 2 dozen. En die gaan we even doornemen. En dan zijn de blusjes ook klaar. Daar gaan we. Morphe. De Blush Balm in Audacious Apricot. Ik ga nog steeds niks swatchen. Ja. Het is niet... Ja, het is een soort putty blush. Van Milani heb ik er 2. Ik wil even kijken, want ik zie de tafel nu niet. Ik zie alleen de telefoon, dus dat is een beetje lastig. Dit is Nude Kiss 110 en dit is ook Nude Kiss 110. What the fuck. En allebei gebruikt. Nou, okidoki. Dan heb ik van Elf de Luminous Putty Blush in... Blush Pâté Lumineux. Maar hier staat als het goed is ook de... In Maui. En ik heb de gewone Putty Blush in Tahiti. En Maui, en die vind ik mooier, die is wat neutraler. Oké, dit kan ik maar een paar keer doen, want ik heb maar een paar vingers. Dan heb ik van Rare Beauty de blush in Healthy Neutral. Dit is zo'n cream blush ook. Ik heb van CAT London Matchmaker. Ja, dit is heel mooi. Het is heel glitterig voor mijn gevoel. Of heel shiny. Kijk. Dit zat volgens mij in een goodie box of een dergelijke ding. Dan heb ik er 3 van Colourpop. Dit is... Dat zijn de Super Shock Cheek Broedvloed. Die is echt heel donker hoor. Voorzichtig als je hem gebruikt. Want... Dan heb ik... Hallo? Birthday Suit. Nou, daar is die iets te mauve voor. Mauve. En ik heb, hallo, No Way. Die is mooi. Dan heb ik een aantal tubetjes. Laten we dan een beetje soort bij soort doen. Niet zo. Dit zijn alle blusjes in tube. Laten we beginnen met de Super Dewy Liquid Blush. Dit is Fake the Blush. En ik heb er meer hoor. Ik heb Blush Me Up. You Got Me Blushing. En Fortuny Blushed. Zijn dat ze allemaal? Ja. Dan heb ik van MUA heb ik er 3. Ja.
Dit zijn de Blush Liquid Creams in Misty Rose, Top Tango en Dusty Rose. Dan heb ik twee Cheek Heats van Maybelline. In dezelfde kleur natuurlijk. Nou, die voelt voller. Dus deze gaat in de donatietas. Ik heb van NYX heb ik de Bear With Me Luminous Cheek Serum. Oh, ik heb er nog een van Maybelline. Dit is de kleur Coral Amber. Van NYX heb ik ook nog de Sweet Cheeks Soft Cheek Blush Mousse. En welke kleur is dit dan? Nude Tude. Ik kan me helemaal niet herinneren. Oh, mooi. Een beetje vooraan zetten, dat ik hem niet vergeet. Van Colourpop heb ik er maar één. Dit is de Cheek Do Serum Blush in de kleur Starfruit. Dan heb ik van LA Girl de Soft Cream Blush in Cutie. Ik heb van Makeup Obsession de Sienna Blush Liquid Blush. Ik denk dat Sienna de naam is. Soft Finish for Natural Blush Glow Use on Cheeks or Lips. Ik kan me herinneren dat ik deze iets te roze vind. Maar, nou. Van Pixie heb ik de Sheer Cheek Gel in Natural. Dan heb ik van Smashbox Halo de Sheer to Stay Color Tint Lip & Cheek in Sunset. Ik heb van Catrice X Jenny een Liquid Blush in 01 Karma. Nou, die heb ik oprecht nog nooit geprobeerd. Van Milani heb ik de Cheek Kiss Liquid Blush in Nude Flush. Dat is volgens mij wat ik hier ook had. Oh nee, dat heet Nude Kiss. Ik heb... Ik dacht iets wegrollen. De Miracle Pure van Max Factor Infused Cream Blush in Vintage Peony. Dit is een van mijn favorieten. Dan heb ik natuurlijk ook de Elf Halo Glow Beauty Wand in Candlelight. Candlelit. Ik heb de Hydra Bright Cream Blush in Pink en in Peach. Deze zat volgens mij bij zo'n drie van die dingetjes. En ik heb de... Ja, dit is toch wel echt idiot-proof hoor. De Charlotte Tilbury Pillow Talk met Blush Wand. Beauty Blush Wand. In de kleur Pillow Talk. Goed. Dan staat er hier vooraan... Staat... De Le Beige Blush in nummer 20. Dat is ook een hele mooie naturelle blush. En de Chanel Le Beige Waterfresh Blush in Light Pink. Dit is van die balletjes in gel, zeg maar. Van NYX heb ik de Wonder Stick
in Prism Love. Dus dan heb je aan één kant heb je een matte blush. Als je wat hoort, ik heb de tuin er open en het regent echt heel hard. En je hebt een glanzende blush. En ik heb van Revolution hetzelfde soort. Maar dan heb je een highlighter stick en een blush stick. Over sticks gesproken, laten we daar dan maar even bij blijven. Met mijn mooie Chanelie op de achtergrond. Ik heb nog meer potjes, zie ik. Maar goed, oh, ik verschoof jullie een beetje. Sticks, ja. Ik heb de Elf Micromatic Multistick. En dit is de kleur... Ja. Dit is de kleur... Peach. Glistening Peach. Dan heb ik de Colourpop Blush Sticks. In de kleur... Mall Red. Is ook een neutral. Ja, ik hou van neutrale dingen, hè. Ik heb van Catrice. Dit is de... Jeetje. Sparkles of Joy. Maar dat was volgens mij de limited collectie. Deze heb ik echt serieus nog nooit gebruikt. Die doneer ik. Ik heb een blush stick van Colourpop. En dit is... Ja? Nee? Er staat geen naam op. 25/8. Zou dat de kleur zijn? Het is een beetje een dusty roze kleur. Ik heb de neiging om iedere keer om de telefoon heen te kijken. Van Max Factor heb ik de Miracle Sheer Blush in de kleur Chic Nude. Dan heb ik van Revolution de First Base Blush. En dit is Bear. Nou ja, zo ziet hij er ook wel uit. Ja, dit zijn zo ontzettend veel blushes. Dit ga ik natuurlijk van mijn leven nooit opkrijgen. Ik heb de Milani Supercharged Cheek and Lip Multistick in de kleur Spice Jolt. 130. Dan heb ik nog een Revolution Stick in Blush. Dat is een beetje meer mauve. Dit is een Revolution Liquid Blush in de kleur... Het is een Blush and Lift in de kleur Bliss. En dit is toch echt een van mijn favorieten. Zou ook een prachtige lipkleur zijn. En ik heb er dus nog één. Per ongeluk. Ja. Geeft een hele mooie naturel finish. Deze hebben we al gehad. Morphe 2. In de kleur Rose Wishes. Nou ja, rose, hè, wat het woord al zegt.
En dan heb ik nog een liquid. Dit is van Revolution. Dit is de Blush Balm in Dolly Rose. Nou, dit is zo niks voor mij. Dit is zo niet wat ik gebruik, dit. Nee, nou, ik weet het niet. Deze is wel fijn. Dit is van XX Revolution in de kleur Dainty. Dit is meer een neutralere kleur. Grappig, want ik kan het gewoon niet goed zien door dat ding heen. Ik heb van Kiko. Oh, dit is een highlighter. Die hoort hier niet, jongens. Ik heb van... Dit is Catrice, dat weet ik. Dit is de Limited Edition Beautiful You Cream to Powder Blush in de kleur C01 Worth It. Jeetje. Oh. Dit is een hele mooie naturele kleur ook. Dan heb ik Morphe 2. Dit is de FYP. Dat zal de naam zijn. Wonder Tint Cheek and Lip Mousse. Het komt op beeld allemaal wat rozer over dan het is hoor, jongens. Van Maybelline heb ik de matte blush in Flirty Pink. Van Planet Revolution is dit Sweet Rose. Dat staat niet bij hoe het heet, maar dit is gewoon een putty blush. Als jullie nog swatches willen, moet er maar even apart aangevraagd worden. Van XX Revolution heb ik de Soft Focus. Dit is een blusher en lip tint. En het zijn allemaal een beetje dezelfde tint, hè? Dat valt mij zelfs op. En ik heb er nog één in de kleur Haze. Want het lijkt me meer een highlighter. Ja, dit is een highlighter. Deze gaat in een ander bakje. Deze hoort er niet bij. Hij zit gelijk helemaal onder de glitter. Zie je dat? Oh mijn hemel. Goed. Momentje. Ik ga het andere bakje even pakken. Het volgende bakje. En wat ik hiermee zie gelijk. Dat zijn de Milani blushes. Dit is Luminoso. En dit is Petal Primavera. Dan heb ik een Zoeva blush van de Velvet Love. En dit is de kleur Joy. Daar ben ik. Ik heb een Collection blush in de kleur Peach. Dan heb ik twee Hennes & Mauritz blushes. Dit is Vintage Pink. En dit is Brown Sugar. Kijk, die ene heeft een gouden onderkant, zie je dat? Deze is heel mooi. Heel mooi. Dan heb ik Charlotte Tilbury. De Cheek to Cheek in Pillow Talk. Die hoef ik niet te kijken, want ik heb er maar één van Charlotte Tilbury. Maar die kennen we natuurlijk allemaal. Van NARS heb ik een kleintje. En dit is een duootje volgens mij. Met Orgasm en Laguna. Dit is ook het enige NARS product wat ik heb. Ik heb van Flower Beauty een Flower Pot.
Maar wat is dan de kleur? Spiced Petal. Ik weet niet wat dit voor stickertje was, maar dit is Spiced Petal. En dan heb ik van Wet n Wild uit de Blooming collectie, heb ik de blush en dit is de kleur Flower Power. Deze gaat weg. Ik ben gewoon geen Wet n Wild fan, dus die, dat hoeft voor mij niet. Dan heb ik van Maybelline Fit Me, de blush in de kleur 15 Nude. En ik heb van Mina de kleur, de blush in 503. Dan heb ik van Kiko de Unlimited Blush in 11. In de kleur 11 en 12. Wessel, ik ben aan het filmen. Blijf je luisteren? Nou, kom gauw halen dan. Maar je moet wel aangekleed zijn, anders loop je in beeld. Nee, nu even niet, schat. 10 minuten. Ik roep je wel. Hij wil per se niet in beeld. Hij is ook erg op zijn privacy gesteld. Van Kiko heb ik de Green Me Blush in 102 Soft Mauve. Die is ook mooi, hè? Ik heb een Glowish Blush van Huda. En ik heb de kleur 01 Healthy Peach. En dan heb ik twee Sweet Cheeks van NYX. Allebei in de kleur So Taupe. Dus daar kan er één van weg. Nou, dan komen we bij de blushes. Hè. Dit is Dior. Rouge Blush. In de kleur 459 Charnel. Oh. En ja, ik bewaar altijd die leuke kwastjes. Dit is een hele mooie neutrale blush. Ik ga van achteruit beginnen. Dit is de Chanel Jardin de Chanel Blush Camellia Rosé. Ik weet alleen nooit. En ja, ik bewaar die. Oh, dit is zo mooi. Dit is mijn lievelingsblush aller tijden. Nou, blijf staan. Dan heb ik de Jouer Contrast Powder Blush in Elegance. Ik weet alleen nooit hoe ik hem open krijg. Hele mooie neutrale blush. Zie je? Dan heb ik een Illuminating Powder Blush in de kleur 57. Nee, dat is al niet. Perle de Lumière heet die. Met een kwastje en een. Wat ik altijd bewaar. Dit is, ja, prachtig. Nou ja, dit kan je als je vanaf een medium huid is dit een highlighter. Maar goed, voor mij is het een blush. Dit is de Illuminating Powder Blush in Le Jean de Chanel. Dit is de Fantasie de Chanel Illuminating Powder Blush.
Dit is volgens mij een van die favorieten van Charlotte Holcroft. Dan heb ik de Blush Lumiere Pêche de Rosé. Dat is deze. En dan heb ik... Dit is ook Elegance. Die heb ik dus ook twee keer, maar die doe ik niet weg. Dat vind ik, dat is, nee, dat gaat er liever één in mijn memory box dan. En dit is de Ref de Camellia. Dit is een highlighter. Deze hoort hier ook niet. Dit is een highlighter. Illuminating powder. Ja, deze hoort hier ook niet. Dus die komt nog wel een keer terug als we de highlighters gaan doen. Dit was het. Dit zijn alle blushes. Oh nee, ik heb nog wat cheek palettes. Omdat we toch lang bezig zijn. Dit is de Overload Blusher. Oh, dit zijn allemaal cream blushes. Dit is van Revolution. Is dit van Revolution? Ja, gewoon van Revolution. Dit zijn allemaal cream blushes en twee highlighters. Dan heb ik dit dingetje van Catrice. Dit is een limited edition Pearl Glaze. Het is een oogschaduw en blush palet. Dan heb ik, uiteraard wou ik zeggen, de Le Quatre Rouge Je et Joue van Chanel in Tendresse. Dat is deze. Ik heb de Sun Glow Eye & Cheek Palette van Catrice. Van de laatste update. En dan heb ik een blush palet van Sueva. Together We Grow Face Palette. Dat is deze. En dat is het echt. Dat was het echt. Dan gaan we op naar de volgende categorie. En dat zullen dan de bronzers zijn. Dus ja, op naar volgende week. En dan laat ik jullie alle bronzers zien. Bedankt voor het kijken. Doei!